Ik sta hier op 2750 meter op de Kauentale Gletsjer. De Kauentale Gletsjer is open van oktober tot en met mei en je hebt hier ruim 55 pistekilometer om op te snowboarden. De pistes op de Kauentale Gletsjer worden omsloten door een drietal gondels, 1 stoeltjeslift en 1 sleeplift. Dit zijn moderne liften die lekker snel gaan. Hierdoor ben je snel boven en kun je lekker veel kilometers maken. De Kauentale Gletsjer is een gebied dat erg geschikt is voor zowel beginners als gevorderden. Al zul je hier als gevorderde wat sneller uitgekeken zijn vanwege de beperkte rode en zwarte pistekilometers. Als je fan bent van freeriden, dan kan je je lol hierop. Er zijn hier verschillende routes om te freeriden. Ondanks je op de Kauentale Gletsjer eigenlijk geen bomen vindt, heb je hier toch een heel dynamisch landschap en veel verschillende vergezichten. Ook de pistes gaan via allerlei verschillende routes langs en op en af de berg. Dat maakt het gebied erg interessant, ondanks het beperkte aantal pistekilometers. Een ander voordeel van de Kauentale Gletsjer is dat je eigenlijk in een soort kom zit. Je hebt overal rondom heb je bergen. Hierdoor heb je in tegenstelling tot veel andere gletsjers aanzienlijk minder last van wind en ook van mist en bewolking. We zijn net met de Carles-jogbaan omhoog gegaan en staan hier nu op 3108 meter. Vanaf hier heb je een fantastisch uitzicht over Oostenrijk en Italië. Vanaf de Carles-jogbaan gaan 2 hele toffe pistes. De blauwe 15, welke niet het meest geschikt is voor beginners, want het begin is best wel steil. En de zwarte 19. En wat een toffe piste is dat. Vanaf hier ga je door een tunnel heen en kom je aan de andere kant van de berg weer uit. De 19 heeft een paar lekkere steile stukken, zodat je echt als gevorderde helemaal je lol op kan. Vanaf de Carles-jogbaan kun je ook bij het park van de Kauentale Gletsjer komen. Het is niet een al te groot park, maar je hebt best wel wat variatie en het is leuk voor zowel beginners als iets gevorderden. Ben je nou echt van de big jumps, dan moet je hier niet zijn, behalve op bepaalde momenten. Want zo nu en dan verandert hier de hele berg in een meer dan 2 kilometer lang park, waarbij je zelfs over de weg heen kan jumpen. De Kauentale Gletsjer is in zo'n 1,5 uur te bereiken vanaf Innsbruck. Om op de Kauentale Gletsjer te komen moet je een route rijden van zo'n 22 kilometer met flink wat haarspeldbochten. Wil je dit nou niet zelf doen, ondanks dat het een super mooie route is, dan kan je dit ook met een skibus afleggen. Die route is dan ook gelijk een van de grootste nadelen van de Kauentale Gletsjer. Je hebt hier eigenlijk geen accommodaties in de buurt en je bent elke dag dus minstens 35 minuten aan het rijden voordat je kunt snowboarden. De Kauentale Gletsjer maakt gebruik van een dynamisch pricing systeem. Dat houdt in dat de pas per dag kan variëren in prijs. Met de pas kun je niet alleen op de Kauentale Gletsjer snowboarden, maar ook in Vendels, een klein gebiedje dichtbij Landeck. Zelfs als je niet gaat snowboarden is de Kauentale Gletsjer een perfecte plek om te zijn. Je kan hier heerlijk genieten van het weer, maar je kan ook voor €275 aan het einde van de dag zelf pisteboelie rijden. Conclusie: de Kauentale Gletsjer is echt een heel mooi gebied om te snowboarden. Voor gevorderden is het misschien niet het meest uitdagende gebied, maar je hebt hier hele mooie pistes, zowel zwart, rood als blauw, om vanaf te gaan. Culinaire hoogstandjes, die hoef je hier niet te verwachten, want er zijn maar 2 restaurants.